Klaas Sietse Spoelstra, ik ben inderdaad vanaf het begin bij de ambitie van de hoofdstad betrokken geweest. In een soort wisselende starterbalrelatie. Wat bij mij ook 2 jaar geleden, en toen mocht ik een verhaaltje doen en daar stond de titel op. Het stuiteren op een meerskippiebal. Ik vond eigenlijk dat 2 jaar geleden heb ik dat verhaal gedaan. Ik vond de titel eigenlijk nog wel steeds heel erg leuk om nu even met jullie te delen. Dat hele proces van de hoofdstad is natuurlijk een soort stuiterbal waarop je zit. Een soort onverwachte chaos waar je in terecht komt. En hoe probeer je daar een beetje een soort gevoel bij te krijgen. Mijn verhaal zal ik doen op een paar thema's. En ik zal iets over dat van Mienskip naar Iepen Mienskip verhaal vertellen. Ik maak daar een beetje een persoonlijk verhaal van, omdat ik vind ook dat Iepen Mienskip verhaal iedereen op zijn eigen manier ook zou mogen inkleuren. Dus dat probeer ik dan op mijn manier even te doen. Ik ga iets vertellen over, kort even stilstaan, dat ik zelf 2018 niet als een project zie, maar als een proces van maatschappelijke vernieuwing. En tot slot ga ik het over interventies vertellen. Het gaat over hoe kun je dan maatschappelijke processen met cultuur bijvoorbeeld, hoe kun je daarover interveneren. En dat hebben we ook al 2 keer gedaan. Laat ik 2 voorbeelden voorzien van de coöperatie 2018, dat is een interventie uit 2011, ga ik iets over vertellen. En wat we zelf met het programma Kenning van de Grijden gedaan hebben, daar zal ik straks iets kort over vertellen. Dat is ook een interventiemethodiek, een aanpak, een vernieuwingsimpuls als het ware in een maatschappelijk proces hacken. Zo zou ik het doen. Goed. Ik wil altijd de plaatjes en de modelletjes. Zo goed die noemt mij, ik weet niet meer, hoe had je dat ook weer over gedaan? Een supermodel. Supermodel, oké. Nou, even om dat proces te duiden van Mienskip naar Iepen Mienskip. Wat je hier ziet is een soort transitieplaatje van 2013 aan de linkerkant en 2020 aan de rechterkant. En dat proces om van een Mienskip een ontwikkeling te maken naar een Iepen Mienskip. En wat je in het midden ziet is dat je 41 projecten uit een bidboek, en dat is dit bidboek, maar ik heb jullie misschien wel eens gezien. Er staan 41 bidboekprojecten in en eigenlijk zijn er 41 kansen om te kijken of je een maatschappelijk proces van de grond kunt krijgen. Dus we hebben steeds die projecten ook katalysatoren genoemd voor maatschappelijke vernieuwing. Maar uiteindelijk gaat het erom als het ware een proces in te richten richting dat Iepen Mienskip concept. En dat Iepen Mienskip concept heeft gewoon met, als je om je heen kijkt, te maken. Het is helemaal niet heel spectaculairder dan dat. Maar de wereld is in de afgelopen 30 jaar ongelooflijk veranderd. En die verandering verhoudt zich tot een regio. En wat betekent dat voor een regio? En je zou kunnen zeggen, de keerzitten van de Mienskip zoals we misschien klassiek kennen. Dus dat hij misschien wat naar binnen gekeerd is, regionaal georiënteerd is. Terwijl de wereld waar we naartoe gaan een veel meer cross-sectorale open wereld is. Waar wij ook 's ochtends wakker worden met BBC op onze app. Hè? Dus wij leven in een wereld terwijl we ook ons lokaal borgen. Dat vraagt eigenlijk over zo'n concept als Mienskip een vernieuwingsslag. Je zou kunnen zeggen, waar Mienskip misschien in de Simmer-Tattoos periode, wat heel veel van jullie misschien al kennen, nog heel erg ging over het dorp of de wijk, gaat het nu heel erg over netwerken en over elkaar vinden in netwerken en daar vernieuwingsprocessen in proberen voor elkaar te boksen. Dus het gaat over de wereld van sectoraal naar cross-sectoraal, van een regionale naar een meer Europese context, van een top-down proces naar bottom-up, van een overheid die regisseert naar een overheid die faciliteert en een proces van veel meer open-minded reageren op de processen in de wereld acteren. Nou, waarom is dat ooit begonnen? Een paar zinnen vooropgezet, ik ga het niet allemaal herhalen hoor, maar waarom was dat eigenlijk aan de hand toen we met dat bidboek begonnen van Cultuur Hoofdstad? Toen was er nog geen bidboek, toen was er nog geen idee, er was een soort gevoel van het zal nog ooit wat wezen. Hè? In Leeuwarden, vaak ook wel gehoord in het kader van Cultuur Hoofdstad. We hadden de neiging om een beetje naar binnen gekeerd te zijn, we hadden de neiging om in het verleden te blijven hangen met bijvoorbeeld Simmer-Tattoos, dat was een fantastisch feest, maar dat ging wel over ons verleden, onze gezamenlijke afkomst. En wat je ziet is dat dat allerhande vragen oproept. En ook als je daarvan, ik kwam weer terug, ik ben een jaar in Den Haag gewoond, dan kom je in Friesland terug. En dan leer je de mensen weer kennen. En ik verbaasde me op een gegeven moment ook wel een beetje meer, maar waar wil deze provincie eigenlijk naartoe? Waar wil deze regio eigenlijk naartoe? En ik stelde vragen bij de politiek, nou die had helemaal geen antwoorden. Ik stelde vragen hier bij het provinciehuis, zo van, is er iemand die mij dat kan vertellen over de economie van 2025 of zo? Er is helemaal niemand die daar iets kon bijdragen. Dus we zeiden van ja, er is eigenlijk helemaal geen idee waar deze regio heen gaat. Er wordt niet over geschreven, er is geen dialoog, er is geen discussie, er is eigenlijk je zou kunnen zeggen, er zit ook een soort spanning tussen ambities die in deze regio worden uitgesproken en de dingen die we doen. Ik vond het zelf wel opvallend in die discussie een paar jaar geleden, ja, dat we provinciale notities maken, bijvoorbeeld waarin we zeggen, de kwaliteit van ruimte, dus dat is heel belangrijk, dus de ruimtekwaliteit is een belangrijk element.
Terwijl we gelijktijdig hele leuke fabrieken en kassen in datzelfde landschap bouwen. Ja, wat willen we dan? Dus wat is nou die ruimtelijke kwaliteit als voorbeeld, hè? Of zo'n visie of zo'n ambitie die we hebben, bijt die dan niet met de dingen die we er doen? En eigenlijk als je er dan naar kijkt, dan zie je dat die maatschappij verkrant was. Tenminste, dat was mijn eigen observatie, mijn eigen gevoel daarbij. Hè? Dat is niet waar. En ik zag, ja, dat heeft in ieder geval geen beeld naar de toekomst toe. En dat zie je zowel op de regionale context zie je dat terug. En voor mij was dat 2018 verhaal ook een soort kans om over die toekomst te mogen praten. Om mee te helpen na te denken, te mobiliseren wat wil deze regio eigenlijk. En ik zie dat dit boek, die 40 projecten die uiteindelijk in dit boek terecht zijn gekomen, ook als een soort vragen over onze eigen toekomst. En rond van taal, een project over taal gaat over hoe ziet dan een meertalige regio van de toekomst eruit. Of wij zijn zelf met Kenny van der Rijden aan de gang, dat gaat over de toekomst van de landbouw. Hoe ziet dan 60% van ons landschap naar de toekomst eruit? En dat zijn eigenlijk de vragen die je stelt over je eigen identiteit, zou je kunnen zeggen. De waarden die je belangrijk vindt in het gebied waar je woont. En hoe je je daar in een nieuw perspectief toe verhoudt. Wat een heel mooi voorbeeld van is DF. Ik weet niet, kennen jullie Holbert AC? Heb je dat idee wel eens gehoord? Voor degenen die dat niet weten, dit is Holbert, een klein dorpje aan de Waddenzeekust. En je ziet daar allemaal water, maar dat is er nu niet. Dat zit de dijk, die zie je er bovenin, die is nu dicht. Dus dat betekent dat er geen water bij dit dorp ligt. En dus in dat dorp was er een jaar of 8, 9 geleden heel veel discussie over krimp, gedoe, huizen die niet verkocht meer konden worden. En in één keer ontstaat er in zo'n dorp een soort ambitie, een soort gevoel van ja, we kunnen blijven zeuren over het feit dat ons bedrijventreintje niet het goed doet, niet goed functioneert. Maar misschien moeten we onze blik wat verruimen. En in één keer gooiden ze die dijk weg. En ze keken naar die zee en ze zeiden waarom houden we die zee niet weer naar het dorp toe. En wat je ziet is dat idee heeft zich helemaal ontwikkeld in een Holbert AC concept. Als een heel dorp drager is, de hele Mienskip een soort drager is van een totaal nieuw concept. Ja, een totale vernieuwing voor mezelf, een soort nieuwe impuls voorwaarts. Als je nu in Holbert komt, dan heb je een hele andere soort energie dan dat je dat 10 jaar geleden had. Alleen maar omdat de mensen zelf de verantwoordelijkheid hebben genomen om een groot vraagstuk waarmee ze worstelden, krimp in dit geval, in een nieuw perspectief te plaatsen. Dat is voor mij een Mienskip naar Iepen Mienskip. De beweging om je eigen vragen hard te stellen in een globale wereld. Wat ook heel leuk is, en dat is ook een van de discussies die wij veel gehad hebben, Stuart, over Mienskip en Iepen Mienskip en de beweging waar we met z'n allen in zitten, dat voelt ook wel ongemakkelijk vaak. Hè? Die voelt je heel, soms bijna verraden of zo. Zo word je soms ook wel eens gezien. We werden ook als volksnationalisten weggezet op een gegeven moment. Hè? Dus op een manier raak je dan blijkbaar ook wel ergens een essentie van dingen. Of waar mensen zich op een kritische manier toe verhouden. Dat is heel grappig, ook wel ik vond het heel verwarrend, wil ik zeggen. Omdat je voelt aangesproken, dus je bent ook onzeker. Er zijn allemaal dingen die gebeuren in zo'n proces van verandering. En het is ook leuk om eens te schetsen wat nou 2018 is. Want jullie denken allemaal dat is een project, maar ik zie dat echt als een ontwikkelproces. En dat uitzicht een beetje, ik heb gewoon eens een keer die fasering waar dat hele project in zit. Gewoon eens naast elkaar gezet en dan zie je eigenlijk een soort ontwikkeling van een opstartfase in 2009. Met allemaal verantwoordelijkheden en taken. En toen werd het Fryslan in 2018 en toen was geen keizer de baas en toen was Jocko de baas. En zo ontwikkelde dat bijna ieder jaar in een soort volgende fase. En wat je hier ziet is, dat is ook waarom ik er niet te veel mee heb bemoeid, met dat gedeelte althans, is dat uiteindelijk gaat het op het sturen, op die rode draad. Niet om die hele structuur en over de directie en wie de baas is, maar over hoe dat proces van onderop vormgegeven wordt. Hebben we ook natuurlijk in dit soort processen wel eens last van. Mensen vinden het heel ingewikkeld. Iepen Mienskip van onderop, hoe we dat dan doen. Er moet toch iemand de baas zijn, zei die jury van Cultureel Stad. Er moet toch gewoon duidelijk een CEO zijn. We hadden in het bidboek een organisatieschema geschreven, die stond op zijn kop. Dus de projecten stonden boven en een soort faciliterend management daaronder. Dus niet een klassiek haakje, maar een omgekeerd haakje. En de jury zegt, dit snappen we niet helemaal. Toen zeiden we, die zijn nog niet helemaal in de wereld van Iepen Mienskip terechtgekomen. Maar ja, we waren niet onnozel, want we wilden die competitie winnen. Dus we hebben die grafiek omgedraaid en een klassieke structuur neergezet. Maar als je goed naar de tekst leest, dan zie je eigenlijk dat de bedoeling is dat het over die projecten gaat. Heel ingewikkeld vinden mensen. Ook de bestuurders en de politici, die snappen er allemaal geen reden van. Die derde as die ik met jullie wilde delen, is de as van de interventie. Als je dus met processen als dit, met maatschappelijke vernieuwing aan de slag gaat,
dan moet je nadenken over hoe hack je dan, hoe ga je er invloed uitoefenen op een maatschappelijk proces. Hoe doe je dat dan precies? Soms is dat heel intuïtief. Mensen zeggen, er zijn er grote theorieën over, nou, daar Pascal straks maar slimme dingen over zeggen. Die zijn er natuurlijk, maar het is vaak ook gewoon het aanvoelen dat je ergens in een proces moet ingrijpen. Of dat je iets moet doen, dat iets vastzit, dat iets vastloopt. En dat hebben we bijvoorbeeld meegemaakt, en daar was Sjoerd ook volop bij, misschien nog wel anderen die hier aanwezig waren. De man of 10 waren in het proces in de periode 2011-2012. Toen was er nog een soort beleidsnotitie, discussie bij de overheid die geld beschikbaar moest stellen in die fase. En wat er in die fase gebeurde was dat het eigenlijk een soort politieke bubbel werd, waar ambtenaren mee aan de slag gingen, die snapten de hele essentie van wat we wilden niet. En dat werd vertaald in het document waarvan wij zeiden, het lijkt verdomme het coalitieakkoord wel met een nietje erin. En wat was nou culturele hoofdstad? Dat was niet een proces van de politiek, maar dat was nou juist een proces van de mensen. Dus we zeiden, we zaten toe te kijken en op een gegeven moment, ik weet niet meer hoe het bij elkaar kwam, maar wij gingen naar de eerste club hier om de hoek. En met een groep en de mannen wat we zeiden, we gaan het proces hacken. En we hebben een coöperatie opgericht, coöperatie 2018. En als je dan opricht, dat doe je gewoon door het tegen elkaar te zeggen. Niet door een stichting op te richten, allemaal flauwekul. Gewoon met 10 man op tafel, we willen dat proces hacken. Want we zagen dat het misliep, we zagen dat het fout liep, we zagen dat er over verkeerde dingen werd gediscussieerd. En eigenlijk is die coöperatie, ik heb de namen hier even bijgezet, dat is wel leuk om even te kijken. Inkerix moet Nienkerix zijn hier. Maar dat is het groepje wat toen eigenlijk in dat proces van dat project heeft ingegrepen. En waar gebeurde dat nou? Wat je dan in zo'n proces ziet gebeuren is dat het een soort politiek-bestuurlijke blubberbol wordt. Vol met goede bedoelingen en ideeën. En je ziet ook gelijktijdig dat er bijvoorbeeld in zo'n geval cultureel. Nou, ik bedoel jou natuurlijk niet persoonlijk, je was het niet. Maar dat het ingewikkeld was voor culturele instellingen die gelijktijdig een soort relatie tot die overheid hebben. En die konden helemaal eigenlijk niet fris naar zo'n cultureel hoofdstadproces kijken. Want die voelden zich ook altijd weer een beetje gespannen van, ja, als ik nou vandaag dit zeg, dan zit ik morgen weer zo bij diezelfde gedeputeerde. En wat je in zo'n witboek wil. Het was crisistijd, hè? Heel hard. Het was ook nog heel erg crisistijd. Ja. Dus we zeiden, met z'n allen zeiden wij van, ja, de instituties zien we er niet. Nou is het spannend en waar zijn ze? En niet omdat de mensen niet wilden, maar gewoon niet bemachtigd waren om in dat proces een rol te gaan spelen. Toen zijn we eigenlijk gezegd, gaan wij in die spuk zitten, gaan wij een manifest schrijven. En we hebben eind 2012 het manifest uitgebracht, dat heet Zin in de toekomst. En eigenlijk hebben we daarvan gezegd, we zijn wel een beetje zat met het gezeik hier, we willen voorwaarts. En we willen met een nieuwe energie voorwaarts. En eigenlijk als je terugkijkt in het hele proces en je kijkt naar waarom we die wedstrijd van Culturele Hoofdstad gewonnen hebben, zit in de essentie eigenlijk die vernieuwingsdrijf, zeg maar, die daar toen ontstond. Is eigenlijk de belangrijkste reden geweest dat Culturele Hoofdstad in Leeuwarden terechtgekomen is en niet in Maastricht. En wat we deden was een open community bouwen, iedereen kon meedoen, mensen erbij betrekken, een open proces en dat leidde tot een soort schets van een eerste witboek. Nou, daar heb ik er altijd veel van verteld. Het was wel leuk trouwens om vanmiddag even terug te lezen. Het is natuurlijk alweer een tijdje geleden, maar om nog te kijken van zijn er nou elementen en gedachten die nog overeind blijven. Het is wel heel erg leuk om te zien dat dat eigenlijk best wel, daar zijn we ook wel een beetje trots op, dat dat eigenlijk nog steeds wel een beetje overeind is. Goed.